In de Nije Warf waard heel wat bakt organiseren. De bakwedstrijd wie speciaal voor Ben die het alle jaren haar uiterste best dien hienen op haar baksels. De taarten waren beoordeeld door een jury die het knap dreeg hien. Je let op een smaak en een kleur en hoe het eruit ziet. Is wel mooi maken. Als ze hun best wil doen, is net maken trouwens mem, want dat telt echt zeker mee. En ja, maar ze zijn al zo lekker. Hey. Dat is wel moeilijk. Eigenlijk kijk je wel heel leuk door. Ik hoor net naar hoe ze. Bakker Tjette wie onder de indruk van het niveau van de taarten. Ze kunnen morgen al even in de bakkerij beginnen. Ik kan al even in de buurt in de bakkerij houden werk. Ja, geweldig, super. In de middelste categorie won Jara en Jorine de eerste prijs met haar taart. We gaan een taart maken in het thema C. En binnenin zit een blokjespatroon met een cake met blauwe kleurstof en een normale cake. We het een beetje zelf bedacht, maar ik wil wat van internet en dat hebben we samen bundelen en toen hebben we dit bedacht. Ik bak thuis vaker wat taarten samen, maar net zakgrus, ze is maar mijn fondant. Maar ik vond het echt heel leuk om mee te doen. Ik bak dus wel vaak met mijn mam, maar we zijn heel tijd bezig geweest, dus ik vond het echt wel heel leuk.